Vanwege 300 jaar diplomatieke relaties tussen Ghana en Nederland kijken we vandaag naar zo'n relatie. De Groninger Peter Woordman, die in de 18e eeuw lang woonde in Ghana, in de bocht van Guinea. Peter Woordman werd in 1700 in het Duitse Soest geboren. In 1721 voer Peter als soldaat op een Gronings schip van de West-Indische Compagnie naar de bocht van Guinea. Hij maakte aan de Goudkust, zoals de Nederlanders het gebied noemden, snel carrière en bereikte na 5 jaar de hoogst mogelijke militaire rang. Maar toen hij in 1729 naar Nederland terugging, was hij om onduidelijke reden weer in rang gedaald. Dit hier was het water van het Damsterdiep. En het was een hele mooie vestigingsplaats voor mensen die regelmatig naar de Goudkust, naar Guinea, voeren. Vandaar ook het straatnaampje hier, de bocht van Guinea. Maar een van die mensen die zich hier wel wilde vestigen was Peter Woordman. In januari 1730 trouwde Peter Woordman met Elsbeth Carrier of Carrier en kocht met haar hier aan de noordzijde van de Damsterdiep een huis. Hij vestigde er zich als kremer, als koopman. Nou, kennelijk was hij niet zo'n goede koopman, want in 1735 werd hij gearresteerd omdat hij grote schulden had. Er werd beslag gelegd op zijn roerende goederen, die werden verkocht. En of het nou dit debakel is geweest, ik weet het niet. Maar een paar jaar later dacht hij, ik moet maar weg uit Groningen. In 1741 ging Peter Woordman opnieuw voor de West-Indische Compagnie naar de Goudkust. En weer verbeterde hij daar snel zijn positie. Woordman werd uiteindelijk zelfs president over het Nederlands-Afrikaanse kustgebied. Dit lukte hem onder meer doordat hij naast zijn Groningse huwelijk ook een huwelijk had met de Afrikaanse Afodewa. Bij zijn Afrikaanse vrouw verwekte Woordman tenminste 4 zonen en 2 dochters. Terwijl hij in Groningen ook al 4 zonen en 2 dochters had. Nou, hij maakte wel onderscheid tussen de kinderen. Want in Afrika noemde hij ze Plange, naar zijn moeder. En in Groningen heette de kinderen gewoon Woordman. Twee van Peters Groningse zonen vestigden zich ook aan de Goudkust en trouwden een Afrikaanse. Een derde zoon, Pieter Junior, behartigde de zaken van zijn vader hier in de stad. En hij vestigde zich in 1765 hier aan de noordkant van de Steentilstraat. De Groningse vrouw van Peter, Elsbeth Carrier, trok bij hem in en overleed daar in 1773. Ze moet wel op de hoogte zijn geweest van het dubbelleven van haar man. Maar sprak er verder niet over. Peter Woordman was naast ambtenaar vooral handelaar. Met name aan de slavenhandel verdiende hij flink. Van hem zijn meerdere transporten naar Suriname bekend. Zo leverde Woordman in 1771... daar voor de firma Steenbergen en Safijn
162 mannen, 70 vrouwen, 27 jongens en 8 meisjes af, die allemaal gemerkt waren met de letters PW. Als ambtenaar werkte Woortman voor de Groningse Kamer van de West-Indische Compagnie. En die hadden een huis hier aan de Munnekeholm, op de plek waar nu het postkantoor staat. Op deze aquarel is dat nog te zien. Het is dus gesloopt toen het postkantoor gebouwd werd. En zo zijn er eigenlijk helemaal geen herinneringen meer aan de West-Indische Compagnie. We hebben de Werfstraat bij het Noorderplantsoen, omdat daar de werf was van de West-Indische Compagnie. Maar ja, de werf is ook al lang weg. Nou, Woortman zelf is in 1780 overleden. En het gekke is dat in zijn erfenis niks werd gezegd over zijn Afrikaanse kinderen. Zijn Afrikaanse vrouw en kinderen moesten het doen met een stuk grond dat ze eerder al van hem hadden gekregen. Dat was het verhaal van Peter Woortman. Verteld omdat precies 300 jaar geleden een Nederlandse diplomaat bemiddelde bij een intern conflict aan de Goudkust. En sindsdien zijn er diplomatieke relaties tussen Nederland en Ghana.